Commentaar niet alleen. Als voetbal is. Dan Oh, beter als mij oh, commentaar nog. oh, die twee. Het was voetbal. Oh, die twee. En ze waren alleen binnen. Die waren net halverwege. Toen Ja, stonden ja, nog maar kun je aan de dat woorden. Die zijn nog niet binnen gedaan. Die waren daar. Dat was nou aan de voorkant. Kijk. Ik kreeg bijna even remmers. Dat is parlement, dat is parlement. Zo kan me wel tegen, jongen. Als ik misschien met het ogen naar geweest. Ja. Als ik niet een vier keer. Ja, en dan met En die schiet dan wel op, hè? als na. Ik kan een paar maal leggen. Op 10 uur, hè? Lassen. En wat is het? Brand. Dat staat erop, hè. Je hebt een micro, hè. De kamer gaat soms niet zo. Oh, Waarom moet dat gewoon niet doen? Dat denk ik nog niet. Ja, maar kids, dat is hoe je het hoort. Ik ga een website maken, hè. Brug van Lotsen. Ik ga al die filmpjes en foto's erop zetten. Kan je echt tussen komen? Ik ga dat echt doen, hè. Een fotoalbum maken voor ons, hè. Dus dat we doen. Aan de spoor. Nee, niet, die bestaan al, hem zaten vrienden. Geert en zattenvrienden.be. Geert? zie je niet met die stad zijn. Is dat niet als je plakken? Nee, Geert en. Als dat dan hier. Ja, hey. Een dingen kunnen.